On Walt Whitman. Jouw andert Walt Whitman, wat zuchtste? Wat gliet er on in eeg voorbij? Wat verwiedert hem? Wat wordt liedser? Hoe leidt de kosmos in die innerlijk derhinne? Lichaam in lichaam, stof in stof, universum in universum. Heeg bist u reingingen in de tombe van die vessen. Ben, naïef, onsterlijk, hemelbestormer. Maar, Walt Whitman, wat zucht u van Friesland? Jouw andert Walt Whitman, wat jeste? De iere maaskrul van een beestjeste. Het goelen van tyfonen en tornado's, troch oerwouden en oervraat zijn. Het gepreuvel van de beek en de been. Ja wis, do jeste refreinen van kopten, Hebreeuwen en Sjoen, muftis en muljas in moskees, het krieten van kozakken, mythen van Grieken en Romeinen. Maar, Walt Whitman, wat jesto van Friesland? Jouw andert Walt Whitman, wat roekste? Do roekst kadavers van Hindes in Mongolië, do roekst de beblommen heuvels van Abyssinië, de rook van de weeë dampen van de skiet van de vetstut skiep, de droege vruchten van steppen en pampas, de blossem van de wielerige dee in de Elysische velden, het tere leer van de paradiselijke beem van goed en kwee roekste, en het bedone wetter van de stiks die vervlokte uit jarsleert. Friesland, zwiert rook van meent maaiegers. Maar, Walt Whitman, wat roekst u van Friesland? Jouw andert Walt Whitman, wat proefste? Neem mij de namen van de geruchten die stadinaamst in Bastinen, onder Bedouinen en Munsen, in van grien bedutsen kleesters in Egypte en Syrië, onder viskers tussen de ijskossen van Alaska, onder Indianen, Inca's en Azteken, onder Indiërs in de valleien van de Ganges. Maar, Walt Whitman, wat proefst u van Friesland? En wat betaast de oerol onwijzig in hannen? Waar hebben die voeten stien? Waar stenen ze? Door wenste in Parijs, Londen, Rome en Sydney, Florence en Frankfurt. Waar wenst in Friesland? Begingen en beret is in geeste vrood omgingen. Deze en dampen hebben de opname en deltzet. Maar winnen best uitwaait door de roening van de ierde. In wetter en wegen best onspielt op eggen. In rivieren en stremen hast streemt. En op de uiterste punt van skiereilanden hast stingen. En het uitroepen. Salut au monde. Jouw andert Walt Whitman. Wat klif van Friesland. Hokker graaide hebben in voeten field. Hokker maar had in erop jet. In hokker stad of dorp van Friesland zoggen ze die steen. Wat waard eiland had in stoozaan en zee zout hoe die uitstruit. Walt Whitman. Ren bij Makkemdel naar Piaam. Geen verder de klaai oer naar Eenjem en Wierum. En steen bij Pezus moddergat in het eegwijd van Friesland. De marren, de rivieren, de wouden en de slingerpaden, de bosken en de bemmen, de gruiden en de loften, de wolken onder de blauwe loften, de hege en lege wolken, groet je die, desto us groete hast en groetest. Het skiep en zijn laam, de kool en het keel, het hinder. Vogels en vammen, merkels en mannen, de huizen en de bewenners van kemers en wenten, roenom dat lechten banen, of het zuster heersket. Op een lemmer, de jouwer, of in staren of snits, in beers bolzet op boksem, haas en hielpen, in lauwet en leunses,
Arem, Achlem en Appelskeer. Vollegee en Volgere, Vansjem, Frenscher en Vriends, Kwabet en Kolm, Dwajem, Deinem en Ronriep. Sjoggedij, Jerdedij, Pruwe, Roeke en Vieledij. Steen in uw zeeg waait Walt Wipman, bloe steen. En alle keren sissen, roppen, razen uit, dit salut. Salut, Walt Wipman. In dij groeit het Friesland de vraat.